De Frieske vierliepers zeggen maar een protte vertrouwen naar het Nederlands kampioenschap komende sneeuw in Vlist in Zuid-Holland. Juster waard in Griepzerk de competitie afsletten. Er binnen 5 sterke klassementswinners uitkwamen. Ze liepen door 21 wedstrijden gemiddeld het vierste in haar categorie. Orne Galema wie bij de Mali voor de tweede keer op rij de beste van het klassement. Hij is regerend Fries kampioen en waard in 2012 Nederlands kampioen. Galema wie juster maar 18,49 meter wat minder opdreef, maar bleef vanzelfs wel een van de favorieten voor NK Goud. De meesten mij dat shirt ben altijd de favoriet liggen mee. En Arne liet natuurlijk zien het hele seizoen al dat er heel stabiel springt. Elke wedstrijd zit er wel 1 of 2 hele goede sprongen tussen. Dus ja, zeker is hij wel favoriet. Helmholt is meervoudig klassementswinner, maar vlinder waard hij tweede en nou tredde. Toch liet hij in Griepzerk zien dat er nog altijd bij de beste niet. In zijn tweede sprong kwam het daar 20 meter 67 en nam hij de leiding. Helmholt is net zo dominant meer als Oors, maar viel hem voor het NK echt geen underdog. Nee, zo kan ik me niet vielen. Daar viel ik me nou nog te goed voor. En de beste seizoenprestatie staat op mijn naam. De tweede afstand zit nog ook op mijn naam. Dus ja, dat het erin zit en dat ik nog steeds mij door, dat viel ik wel. En, dus nee, ik wil me nog net de underdog nemen. Na het bronsma waard vlinder hier verrassend Nederlands kampioen op het Heidenskip en is ik nou sterk maar 20 meter tolver. Dat levert hem hier zilver op. Maar de man in vorm is toch Bart Helmholt, de zesvoudig nationaal kampioen, liep na een nachtdienst zonder sliep naar de 41ste sprong van het seizoen, 20 meter 94. Ja, is er toch echt weer een grote titelkandidaat. Ik denk dat ik al wel weer, maar ja, bij zulke wedstrijden als je hoort, samen makkelijk bij 20 meter springen en eigenlijk in 21 meter verprutsen, dan doet het wel bij mij. Het Nederlands kampioenschap is dus komende sneeuw in Vlist van 12 uur aan en dan weer duidelijk hoeveel Friesen daar op het podium staan maaien.